Goeienaand, welkom by dit is in Afrikaans. Nog in de municipaliteiten Gallus rechtes. Wat 600 mensen zijn Gallus. Nog mensen gaan alles rechtes en rechtes is gewoond in alles. Na de proteste alles van Guy Fawkes alles grijs. En KwaZulu-Natal alles rechtes van ook een Guy Fawkes voor de geheelheid van protest. Geheelheid. Nog voor die altijd de rechtes is gewoond. Maar alles. Protest is alles rechtes en kan beschermen. Ons weet dat by 8:15, dat by om 7 terug na ETV weer Goeienaand en rustige verder. Tot ziens.